Besa family gapchi punche kumanya so punche kuma. Ha, bite ko ta karkat ka parso the one. The last time mi got up tebe ko ta pa. Tabi bite le dia. Ah, dame si sali e bare ka ta. So lesi mes dove luku. Fruku mata wa bi ka wiki fruku ka de bi siri bi fruku for you da wiki. Daarbij kon ik zag gebeuren op Facebook en gezichten boek. Ja. Maar de laatste tijd is het dat Microsoft alleen doet je extra druk. Ja, hij zet drukking. En wie zei, jongen, Bido op dat film fushi. Pak die mozo, we kwa print screen. We kwa print screen voor luku. Sa jongen tatji. Bido ka film poti wat fushi sa jongen. Ayo, abe over Olympisch goud zoeken. Bido sak, if de Olympisch goud zoeken, ik bedoel, of Olympisch